Goedenavond. Het nieuws en het weerbericht van deze zondag, de 3e november. Als het een beetje moeilijk wordt, dan zeggen wij, dit heeft helemaal niets te betekenen. 34 kilometer stappen vergeleken met die mensen die hier volledig bewapend ons komen bevrijden. Zij ploeteren in de modder. Sommigen hebben het niet gehaald. Zijn al lang ten grave gedragen en uit respect, dat speelt toch wel mee. En dus trokken zo'n 1400 Zeeuwen, Vlamingen, maar ook Canadezen vandaag de wandelschoenen aan voor de 46e Canadese bevrijdingsmars. Een wandeltocht van Hoofdplaat naar Knokke, in het spoor van de bevrijders 75 jaar geleden. Onderweg kom je altijd van die mooie paaltjes tegen, dat de route is van de bevrijdingsmars. En ja, dan denk je er toch wel over na. Ik ben wel blij dat eigenlijk zij die moeite voor ons hebben gedaan. Dat zij ons hebben gered. Ja, we waren er zelf wel niet bij, maar het mag zeker herdacht worden. En die ruimte was er ook. In Hoofdplaat, Biervliet, Retrangement en hier in Oostburg werd letterlijk even stilgestaan om te herdenken. In Zoutelande is alles in gereedheid gebracht voor de herdenking morgen van de Engelse piloot Reginald William James bij het monument achter camping Jansen. Daar stortte James op 7 oktober 1944 neer nadat zijn vliegtuig geraakt was door Duits geschut. Hij moest 2 VIP's vanaf Benson in Engeland naar Melsbroek bij Brussel brengen. Tijdens de terugreis was het erg bewolkt en moest hij op grondnavigatie terugvliegen. En uiteindelijk is hij boven Westkapelle rond 12 uur die tijd aangeschoten door Duitse vlakstellingen. Het monument voor James werd in 2011 opgericht door de neven Mathieu Osté en Han Laus, nadat ze de resten van het vliegtuig vonden bij graafwerkzaamheden op de camping. Dat verwacht je eigenlijk niet. Het is, je hoort dan de verhalen, maar dan heb je in één keer iets tastbaars. En dan denk je, hier moet je wat mee. En dat hebben we ook gedaan. In bijzijn van nabestaanden van James wordt het monument maandag uitgebreid met een informatiebord. Kijk, je kan wel een mooi monument neerzetten, maar het is wel mooi dat je ook mensen kunt vertellen van dit is hier destijds ook gebeurd. De voltallige oppositie van de gemeente Middelburg dringt aan op uitstel van een besluit over het bedrijventerrein aan de Trekdijk bij Nieuwland. De partijen zeggen meer informatie nodig te hebben om een zorgvuldig besluit te nemen. Vooral over de financiën van het project zijn volgens de oppositie nog te veel zaken onduidelijk. De partijen willen ook wachten op een rapport van het provinciebestuur over de behoefte aan bedrijventerreinen in de provincie. Natuurgebied De Groene Knoop bij Westdorpen. Een van de 25 Zeeuwse locaties waar gisteren vrijwilligers aan de slag waren tijdens de Natuurwerkdag. Op deze dag wordt overal in Nederland onderhoud gepleegd aan bomen en planten. Bij Westdorpen werden de wilgen geknot, want gebeurt dat niet, dan gaan ze over een paar jaar dood. Vrijwilligers van scoutinggroepen maakten van de gezaagde takken weer hagen waar in de winter salamanders en dassen overwinteren. Het natuurgebied bij Westdorpen kan door deze dag er zeker weer 3 jaar tegenaan. Een uitgebreid verslag van de Natuurwerkdag is morgen te zien bij Evenement van de Week. Goes speelt op eigen veld tegen Stedoco, een avondwedstrijd in de 3e divisie. En Goes is de eerste ploeg die gevaarlijk wordt. Dit is een lage voorzet van Schalkwijk, komt bij Mart de Croo. Maar zijn inzet kan nog net van de lijn worden gehaald door Stedoco. Stedoco is een club uit Hoornaar, staat in de middenmoot van de 3e divisie en krijgt hier een enorme kans via Benjamin van Wanrooy. Maar gelukkig voor Goes gaat hij er niet in en is de ruststand 0-0. Dit is de tweede helft met een vrije trap van Brian Jongeneel op de paal. En ook de rebound van Joran Schreuder gaat er niet in. Daar komt Goes goed weg. Maar niet veel later een corner. En die komt voor de voeten van Kaal Doesburg. De Goesenaar in Stedoco-dienst. Hij scoort de 0-1 en doet zijn oud-ploeg hier dus pijn. In de slotfase gaat Goes natuurlijk op zoek naar de gelijkmaker. En dit is vlak voor tijd een goede kans voor Raymond de Vlieger. Maar hij schiet hoog over, Goes verliest en zakt naar de voorlaatste plaats in de 3e divisie. Doelstelling top 3? Eigenlijk wel, zoals elk jaar eigenlijk.
Het lijkt een wat bescheiden opstelling van trainer Pim Bekkers van de Zeeuwse kust uit Vlissingen. Want gisteravond werd al de 5e overwinning van dit seizoen geboekt. En er zijn ook nog maar 5 wedstrijden gespeeld. Bij rust was de voorsprong tegen de Vennen uit Dongen 6-2. Maar in de tweede helft kwamen de bezoekers uit Brabant nog wel terug in de wedstrijd. Want dit is de 6-4 van Tim Schalken. En dan gaan ze er bij de Vennen weer een beetje in geloven. Zeker als het even later ook nog 6-5 wordt via Mart Grauwmans. Maar DZK stelt orde op zaken. Mede dankzij deze Bas van Houwelingen die 6 goals maakt. Hij is een oudspeler van PSV in de eredivisie. Het laatste doelpunt van de dag wordt gemaakt door Lennart Breel. Eindstand 15-7 voor DZK, dat dus bovenin meedraait. Een herfstdag met 2 gezichten vandaag. Vanochtend was het droog met ook redelijk wat ruimte voor zon. Maar vanmiddag draaide vanuit het zuiden steeds meer bewolking onze omgeving in. En uiteindelijk waren er ook perioden met regen. Ook vanavond en vannacht vallen verspreid nog een paar buien. Tussendoor zijn er ook wat opklaringen. En de temperatuur daalt naar zo'n 8 à 9 graden. En dat bij een matige zuidelijke wind nog steeds. Een windkracht 3 tot 4. Nou, morgen ook nog steeds een wind vanuit zuidelijke richtingen. Deze is over het algemeen nog matig van kracht. En daarmee wordt het net als vandaag een graad of 13 maximaal. Er is nog steeds tamelijk veel bewolking aanwezig en af en toe valt er ook een lokale bui. Maar ook morgen tussendoor nog steeds af en toe wat ruimte voor de zon. De dagen daarna blijft het ook wat licht wisselvallig weer met steeds een mix van wolkenvelden, maar soms ook wat zonneschijn en verspreid een lokale bui. En daarbij langzaamaan iets minder hoge temperaturen. Tot zover deze Zeeland Nu. Straks rond 8:30 nog onze documentaire Sloop of Hoop van Rebecca van Wittenen over de wederopbouw van het kapotgeschoten Oostburg na de Tweede Wereldoorlog. Ik wens u nog een hele fijne avond en heel graag tot morgen.